Wat denk je? Ik ga zomaar weer zo op deze manier staan, schat. Wat denk je? Nou, ga je er toch maar zo weer vanaf? Wat ga je doen dan? En waar is de baas? Nou, ga kijken. Of ga je weer liggen? Ja. Zo zou ik het inregelen, tenminste, bedenken. Maar nee. Dus hier, wat gaan we doen, opa? We gaan even een beetje doorrijden, want het kan. Nee! You're kidding. Nee! You're kidding. Nee! Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen. Ja, dat zijn wij. Het is vandaag zaterdag 5 februari 2022. En het is nu 12:30. Maar als jullie deze kijken, is het namelijk 14 februari. Dus ik wens jullie allemaal een hele fijne Valentijn. En mocht iemand nou leuk vinden, ik zou zeggen, schrijf even een leuk kaartje. Doe het snikje in zijn postvak, op zijn werk of weet ik veel wat. Laat diegene, en misschien is het je ouders, laat diegene gewoon weten dat die gewoon voor jou dierbaar is. Dus ik zou zeggen, vanuit ons een hele fijne Valentijn en maak er een leuke dag van. En laat het even weten hieronder. Dus ben je nog niet geabonneerd, ik zou zeggen, abonneer eventjes hier beneden. Want dat helpt mij weer te groeien. En doe het duimpje omhoog. Ook dat helpt. Doe het belletje aan, want blijf je op de hoogte. En laat even sowieso gewoon, wat ik net al zei, een leuke reactie achter. En dan, ja. Dan wensen wij jullie heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Hi. Zo, kom maar, meisje. Achter de boom. Wat denk je? Ik ga zomaar weer zo op deze manier staan, schat. Wat denk je? Nou, ga je er toch maar zo weer vanaf? Wat ga je doen dan? En waar is de baas? Nou, ga kijken. Of ga je weer liggen? Nou, doe normaal! En ze doet niks. Ze gaat alleen liggen op haar eigen plek. Oh, oké. Okay. En wat moet jij? Hey. Nou, die gaat daar spelen. Hoi! Lekker ding. En wat moet jij? Hij schat. Hij moppie dop. Waar is de baas? Ja. Daar straks, hè? Ja, piep. Piep, piep,
piep, piep, piep, piep, piep, piep, piep, piep. Ga maar kijken. Doei. Dat is handig. Kruising blokkeren, dat er niemand langs kan. Dan kan de hele kruising is bezet dan. Kan er helemaal niemand meer door, van alle kanten niet meer. Dat is handig. Eigenlijk moeten ze hier gewoon één grote rondonde maken, schat. Een dubbele rijstrook. Ja. En dat kan makkelijk hier, alleen dan moet je dit hier nog een stukje uitbreiden. Daar ook. Daar ook, maar dan heb je wel een grote... En iedereen die de kruising op wil, die krijgt haaien dan. Hier de kruising weer blokkeren. Dat helemaal niet nog meer door kan. Kijk, gaan ze daar rijden en hier staat het te blokkeren. Maar waarom met de blauwe auto daar? Schande. Toch? Ja. Een motorrijder uit. Nee, die rijdt overal langs. Ja. Die hebben het begrepen. Die kunnen doorrijden en dan rijden ze ook door. Niet gaan stilstaan op die kruising. Dan rijden gewoon die kruising niet op, zou ik zeggen. Als het niet kan. Als het niet kan, dan kan het niet. Ik wou net zeggen, wat ga jij doen? Nou, als ze weer op de kruising stilstaan. Zullen we op die helemaal niemand meer langs gaan? Ja, nou mogen wij en nou kan je er niet langs. Niet. Ja, tuut. Ja, of ja. Ik wacht wel even tot iedereen. Ja hoor, toen maar gewoon inderdaad wachten. Ga lekker die kruising op, waarom? Blijf staan. Je hebt de rode, dan rijdt toch de kruising op. En dan komen ze daar vandaan. Ja, en dan kunnen ze niet langs. Gaan ze daar weer blokkeren natuurlijk. Dan gaat hij ertussen. Dat kan ook niet. Het is één grote chaos, echt waar. Ja, dan sta je daar met je 48 SNPD. Te niks. Dat is toch handig? Ja. Rood licht. Precies. Doe maar. Ja, maar we willen de en het groene licht halen, zeg maar. Wat verdorie. Maar dat is opa, hè? Ja. Achter het stuur. Ja, je kan ook makkelijk die rode licht, die kruisinglichten wat langer op rood laten staan. En dan ligt er verderop vast op groen, is die kruising vrij. Yep. Zo zou ik het inregelen, tenminste bedenken. Maar nee. Dus hier, wat gaan we doen, opa? We gaan even een beetje doorrijden, want het kan. Nee! You're kidding. Nee! You're kidding. Nee! You're kidding. Nee! You're kidding. Nee, joh! Dus spelen we het leven van anderen. Nee, niet dat ook met je geld van jezelf, ja. Die staat erop ook. Dat is toch gevaarlijk? Die staat erop ook gewoon. Het is gewoon verdorie rood. Ja. Deze rood hier en dit is allemaal rood. Ja. En dan heb je deze en die is voor die kant op. It's been a while. It's been a while. But I'm coming out of my shell. And I never thought I would fall in love with someone just like you. And nobody here now, I hear you calling out. I hear you calling out for love. And nobody here now, but I hear you calling out. I hear you calling out for love. And I hear you cool.
Vertel. We staan eventjes. Roos is alweer bijna aan de beurt. Ik zie hem al bij de kassa staan. Dus gaat goed. Ja, alleen ik heb verdomd veel pijn. Maar ja. Het is zo dinsdag. Het is nou even zaterdag nog. Zondag, maandag en dan dinsdag is mijn operatie. Yes. Helemaal top. Fijn. Ik ben er ook wel aan toe, zeg maar. Om hopelijk zometeen weer pijnvrij te zijn. En dan moet maandagavond Ro op mijn buik gaan drukken. Wat hij al helemaal niks vindt. Maar hij zou wel moeten. Nou ja, moet er niet. Ja, wel. Hij zou wel moeten. En van de arts. En dan moet hij echt gewoon goede markeringen maken. Dus we gaan het zien en we gaan het merken. Ja. Dus dan gaan we even zo even naar de Jumbo. En misschien nog even naar de AC. En dan gaan we naar huis. Gaat hij weer naar huis om te slapen. En dan vanavond lasagne eten. Moet nog wat dingen even uit de kelder halen. Ook een hele goeie. Dus ja. Gaat allemaal goed zo. We staan nu dus tegenover de Oostzaan. Ja. Ook erg handig. Ja, ik sta dus nu hier en bij de bloemen. Ja, bij de rozen. Ja, want het is nog in principe voor ons dan nog geen Valentijn. Maar als deze dus online komt, is het dus wel een Valentijn. Dus dan moet ik er dus nu alvast iets mee gaan doen vanzelf. Hè? Kijk, een ballon, ja, dat vind ik een beetje... Nou ja, het kan wel. Hij is wel leuk, dat zeker. Dus even kijken. Misschien ook even iets leuks voor de buurvrouw. Nee, daar houdt Ro niet van. Grappig. Zal ik deze weer even terug doen? Nou, dit was dus niet mijn bedoeling. Maar oké, maakt niet uit, geeft niet. Nee, ik ben even aan het kijken voor Jenny. Maar vind ik leuk. Welke ballon is leuk en voor Jenny? Die? Nee, dat is maar één dan. Of nog die kleine met beertje. Oh, die is leuk. Ja, die is leuk. Yeah. Zo. Nou, wil nou even nou niet wat en wat ik wil. Nee, dat wil weer eens niet. Dus, ja. Even kijken. Wat ik wil eigenlijk niet. Ik
was ook een leuke zoeken. Die betere. Ik kan moeilijk Ron vragen, hè, zelf. Want dat gaat niet, want hij weet niet. Even kijken hoor. Even kijken. Euro. Die is 5 euro. Nou, dan doe ik gewoon even de goedkopere, zeg maar. En dat maakt niet uit. Maar ik wil wel een mooiere boeket hebben. Een mooie rode. Deze is mooier. Deze is mooier, die ik nou hier heb. Zo. Yay. Deze is mooier. Ja. Nou, dus dat wordt het dat. Yay. Dus dat zeg ik. Als deze online komt, is het dus namelijk... Ja, precies dat. Ja. Dus... voor de diertjes hadden we niks meer, hè? Zeker, of wel? Oké, dat is mooi. Helaas. Maar thuis hebben we nog, hè? Oké. Kan ik dit gewoon en bij de kassa af... Oké, mooi. Top. 10. Ja, dat vind ik een beetje duur. Oh, wat leuk. Deze, wat leuk. Hè? Tweede plank voor ons. Ja, het zal. Maar ik vind deze ook heel gaaf, heel mooi. Wauw. Ja. 10 euro. Kijk eens hoe mooi deze is, hè. Gaaf. Heel gaaf. Wauwie. Dat is heel gaaf. Kikken. Heel mooi, moest kijken. Gaaf hoor. Ligt iemand lekker prins. Heerlijk op de bank. Van ik lig hier wel. Ik vind het helemaal gezellig. Helemaal prima.
Dan heb ik er hier een liggen. Dan heb ik er hier nog een liggen. Moet ik kijken eens hoe ze hier ligt. Pootjes gekruist. Mwah, hier wil je toch lekker tegenaan liggen. En lekker tegenaan kruipen. Nou. Mwah. Zo lief. Mwah. Hey Google, lamp achter op 10%. Oké, ik stel de helderheid van de lamp achterkamer in op 10%. Nou, dat doe je niet, maar oké. Okay. Hey Google, lamp achter op 10%. Dank je. Ik stel de helderheid van de lamp achterkamer in op 10%. Ja, dat zeg je net ook al. Hey schat, heb je heel even voor mij? Ja, maar wil je even omdraaien, alsjeblieft. Omdat ik heel veel van jou houd. En als deze vlog online komt, is het dus namelijk een hele leuke dag. Ja, dan wil ik wel even gelijk eventjes aan bij stilstaan. Alsjeblieft. Alsjeblieft, nee! En dat ballonnetje dat was voor jou niet, maar deze is voor jou. Waarom? Ik weet dat niet van bloemen. Ja, nou en? Nou, thuis in je vaas zetten. Ik heb geen vaas. Nou, in je bloempot of zo. Ik heb geen vrije bloempotten. Ik heb wel bloempotten tekort. Of anders doe je het gewoon in een pak of zo. Even een pak af. Een pak. Opensnijden. Thuis. Nee, bij jou thuis. Nee, gewoon bij jou thuis. Nee, bij jou thuis. Nee. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nee, alsjeblieft, voor jou. Nee, voor jou. Nee. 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 Speciaal voor jou. Nee, hij is voor jou. Dat bloem die en die rozen, die zijn voor jou. Ja, die zijn er voor jou. Hij is voor jou. Dus als je... Nee, rood. Voor mij. Nee, nee, zo werkt dat niet. Ik heb hem nu gegeven aan jou. Ja, nee, luister. Het is, als deze dus online komt, is het dus Valentijnsdag. Ja, dus. Dus. Mag je ook een Valentijns cadeautje? Nee, dan, nee, nee. Nee, dan en dan kom je daar maar met iets nieuws. Niet met deze aanzetten, want ik ken deze. Deze staat dus ook al namelijk lang en breed op de vlog. Ja. Dus deze neem je gewoon lekker mee naar huis. Nee, ja, schat. Die neem je lekker mee naar huis. Het is niet lekker, maar... Die neem je gewoon lekker naar huis. Die zet je daar lekker neer. Ja. In je vensterbank. Dan kan je lekker aan me denken. Dus, alsjeblieft. Dank je. Zo. Ik zit weer eens op bed. Ja. Nou, dan weten jullie het wel. Dat ik lekker deze vlog ga afsluiten. Dus, vond jij deze vlog dan weer leuk? Ik zou zeggen, doe vooral dan een duimpje omhoog. Hier beneden. Eventjes. Doe maar even. Goed zo. Even abonneren. Heb je het gedaan? Ja, kijk, top. Ja, en doe eventjes een reactie achterlaten. En doe dan ook gelijk eventjes het belletje. En dan blijf je op de hoogte met elke dag wat ik online zet op YouTube. En dan zou ik zeggen, dankjewel voor het kijken en graag tot morgen bij een gloednieuwe vlog.